chocoladeletters, Appie. Meneer Hans? Piet Pablo, wat doe jij hier? Boodschappen doen natuurlijk. Dat zie je toch wel aan mijn wagentje. En natuurlijk samen met Appie. Dag Appie, maar wat ben je aan het halen dan? Chocoladeletters. Appie, de L van Leo, die moest mee. De T van Tineke, niet vergeten. Eelkje, de E. Een S van Sandra. Ulbe, de U, die moesten we meenemen van Sinterklaas. L, Lucas natuurlijk. En tenslotte de E van Esther. S-L-E-U-T. Wacht even. Sleutel. Waar is die sleutel van de pakjeskamer? Wat? Weet jij waar de sleutel van de pakjeskamer is? Ach, dat meen je niet, Appie. Echt waar? Waar dan? In het centrum? Sorry, meneer Hans. Druk. Wij moeten naar het centrum. Want die sleutel van de pakjeskamer moet natuurlijk gevonden zijn voor Sinterklaasavond. Appie, rechts zo die gaat. Hansje. Hoor, ja, doe maar rechts zo die gaat, Appie. Richting het centrum. Tussen de paaltjes door. There we go. Ja, op naar het centrum.